belangrijkste wedstrijd van de eeuw voor Curaçao vanavond is. Dat is namelijk de wedstrijd in Kingston tegen Jamaica. Curaçao moet winnen of gelijk spelen en dan kwalificeert het zich voor het WK volgend jaar in Amerika, Canada en Mexico. Het is een belangrijke wedstrijd. Het belang kan niet overdreven worden. Als Curaçao niet wint of niet gelijk speelt, dan kan het nog via een andere manier uiteindelijk zich kwalificeren. Maar vanavond ligt er een gouden kans klaar en het team is klaar. En ook Curaçao heeft zich helemaal achter het nationale team geschaard. Veel scholen hebben leerlingen gevraagd om in blauw gekleed te komen. Ook bedrijven, overheids- en NV's hebben het gevraagd aan hun werknemers om op die manier te laten zien dat ze achter Curaçao staan. Er wordt op sociale media heel veel over gepost. Er wordt op de radio over gesproken, op tv over gesproken, in de kranten over gesproken. En vanavond moet het dan daadwerkelijk gebeuren. Er zijn verschillende openbare bijeenkomsten, mini-stadions, waar mensen samen naar de belangrijke wedstrijd kunnen kijken. En zoals we allemaal weten